jullie weer kijken. Nou, jullie zullen wel denken, weer in de aardappelen. Nee, we gaan uien afleveren en we gaan bij de uienverwerker Waterman kijken in Emmeloord. Veel plezier! Ja, maar eens even bij de uien kijken. De uien van de zwaardere grond, die hebben we een tijdje terug al verkocht. En belden ze vanmorgen op. We komen morgen om 6 uur laden. 6 uur 's morgens. Ze gaan ze niet in een kist ophalen, maar los. Dus ik zet de bunker klaar en de halfvuller. En dan gooi ik ze in de bunker. Zo met de halfvuller de vrachtwagen in. Eigenlijk loop ik nooit door die uien, maar ze zijn lekker droog. Alles klaargezet om morgenochtend vroeg uien af te leveren. De eerste auto is er. We zijn al begonnen met uien afleveren, maar Waterman komt toch hier nog even boven op de uien kijken hoe de kwaliteit is en hoe dat de kwaliteit beoordeeld wordt. Ik heb hier de vertegenwoordiger van Waterman. Goedemorgen, ik ben Jelmer, ik ben inkoper bij Waterman. We kijken vanochtend eventjes op deze uien. We letten eventjes op de kleur, de grofte, de eventuele inwendige of uiterlijke gebreken. Nou, dat doen we dus eventjes door de middelen van een aantal uien te snijden. We letten dan eventueel op de interne verkleuringen die bijvoorbeeld in het groeiseizoen ontstaan zijn door overmatig vocht. Als we ze in de lengte snijden, dan kunnen we eventjes kijken hoe de kiem is, of de MH-bespuiting goed is gelukt. Hoe lijkt dit, Jelmer? Nou, deze uien zijn hartstikke mooi. Er zit nog een landvelletje omheen, maar die knapt er mooi af. De uien zijn daar mooi bewaard. Er komt een mooie kleur onder vandaan. Ja, en voor de rest qua inwendige en uiterlijke gebreken is hier heel weinig aan te vinden. Dus dit zijn echt hele mooie uien. Wat gaat er precies met deze uien gebeuren? Nou, deze uien worden zometeen los verladen op de onderlosser. Die gaan rechtstreeks bij ons voor de sorteerlijn, voor de verwerking. En die worden vandaag verwerkt en verpakt. En de bestemming? Dat weet ik zo niet. Geen idee welke bestemming we vandaag draaien, maar daar komen we later nog wel even op terug. Dat gaan we later nog even vertellen. Ja, waarschijnlijk wel het hogere segment. Oké, bedankt Jelmer voor uitleg voor kwaliteitsbeoordeling van deze uien. Graag gedaan. Dan gaan we nu weer verder met laden. Op naar Waterman. Ja, waar staan we hier? We zijn hier op de locatie Waterman op het sorteerbedrijf. De uien worden hier gewogen. En straks natuurlijk het leeggewicht weer
Dan weet je exact hoeveel kilo's dat er op de vrachtwagen zaten. Hier is de onderlosser voor de band gezet. En dit is de verborgenvrachtwagen. Die wordt hier meteen gesorteerd. We zijn hier in de verwerkingsruimte van Waterman. Jelmer die is net bij me geweest. En ik heb hier een dame staan. Wat doe jij hier bij Waterman? Wat is jouw functie? Bij Waterman ben ik verantwoordelijk voor de marketing en de communicatie. En dat is dus ook mijn functie. En wat hebben we hier al toch allemaal staan voor zakgoed, Jelmer? In deze ruimte draaien wij voornamelijk de kleinverpakkingen voor de retail. Dus dat kunnen tubejes zijn van 3 uien in een netzakje. En kleinverpakkingen van met name 750 gram en 2 kilo voor de supermarkt. Oké, dan gaan we nog even van dichtbij bekijken zo bij het verpakken. Wat is dit formaat, Jelmer? Dit is maat 60-80 en deze gaan naar de retail. Het is natuurlijk niet allemaal retail. Er gaat ook heel veel in 25 kilo's weg voor export. Deze gaan naar Azië. Ja, er worden natuurlijk monsters genomen om te bepalen hoeveel tarre dat erin zit. Eerst wordt de zak gewogen. Doen we hem even over de afstadiging. Hier letten we ook weer eventjes op interne gebreken, kiem, eventuele uiterlijke gebreken. De kiemredding is goed gelukt, geloof ik. Ja, kiem is geen probleem. Begin een watervelletje. Waar haal je dit monster nou weg? Dit monster wordt rechtstreeks onder de losband genomen
voordat ze de opvoerlijn naar de afstater en de schoonheidsunit gaan. Dus eigenlijk direct onder de losband. En Elke onderlosser wordt een monster genomen en meestal nemen ze 2 of 3 emmers vol. Oh ja. En als het in kisten binnen komt, dan nemen we het bovenop de kist. Ja. Mooie kleur, zit er mooi in de huid. Klein beetje tellen. Nou, nu nog even wegen. Dan weet je wat we overhouden. Dit is nog maar 1 zakje. De rest wordt volgende week getraierd. 3,1% tarwe. Nou, daar ben ik tevreden mee. Ik hoop dat Waterman er ook tevreden mee is. Ja, de uien zijn hartstikke mooi. Ik ben net bij Waterman geweest en daar heb ik te horen gekregen waar onze uien heen gaan. Nou Essel, waar gaan de dikke heen? De dikke gaan naar Engeland en de kleinere die gaan naar Maleisië en Japan. Oké, dat is een heel eind weg. Mooi werk zo uien afleveren. Laatste uien van het ras Heiskei worden nu afgeleverd. Nou zijn we bij Waterman geweest, maar naar hoeveel landen exporteert Waterman de uien? Dankjewel voor het kijken naar deze uienvlog en tot de volgende.